Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan besturen. Corruptieschandaal is taboeless in Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Sweet konaini ina datra oso paramaribo. Disna presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hi srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Alston Sanayong is signing in en zoals u me ziet in mijn pak, dan zijn we gesponsord door geen enkel ander bedrijf dan Musi Issa, waar je moet zijn voor je krosie wanneer je visa hebt. Met de complimenten van Musi Issa ziet u dat voor al je kledingstukken, voor al je culturele kledingstukken moet je dan zijn bij Musi Issa. Musi Issa aan de Zwarthoevenbrugstraat, maar ook aan de Keizerstraat waar je moet zijn. Er zijn de komende feestdagen, het is straks 1 juli en daarna heb je dan inheemse dag en al de andere dagen. En ook voor de mensen speciaal daar in het binnenland, wanneer ze hun koyo hebben, hun kamisa etc. kunt u daar terecht bij Musi Issa om al uw, hoe zeggen ze dat? Je doeken, al je krosi, de mantakide, de kosi lai, kan je daar gaan vinden, de Musi Issa. Maar we zijn nu in de band van Ketikoti en u kunt verwachten deze dagen dat we heel wat Ketikoti activiteiten voor u zullen brengen, zodat u kunt zien hoe Ketikoti wordt gevierd in Suriname. We zijn momenteel hier in Nis, waar Miss Ketikoti gaande is. U hoort het een beetje daar zo aan het, ik zou zeggen, een beetje aan het genieten. En wanneer we praten over de Miss Ketikoti, dan praten we over Anisatori, Kototori. Dus wat we vandaag gaan doen, is we gaan dan komen checken de mensen met hun mooie klederdrachten, wat ze vinden van die emancipatie. Komt u mee.
zien de marktmeester hier en het is heel belangrijk om soms met deze mensen te spreken. Marktmeester, hoe gaat het met u? U bent ook van de partij, komt u wat dichterbij. Hey, Nakama Stel is ook een van zijn mooie klederdrachten hier zo. We zijn van de party, ja. Hoe gaat het met u? Alles lekker? Rustig man, u bent in de bar. Ja, ik wil het mee toch. Ik denk maar dat ai. Uno schreefie, nou precies zo is ook toe. Ja, en wat vindt u van precies ervan, dit initiatief? Agers like a mesket die komt trouwens jeugd sani hè? Ja, dus weet je wat, is iets dat je moet bezinnen wat je vrijheid is geworden. Je had geen vrijheid en nu heb je vrijheid gekregen, dus je gaat gebruik ervan moeten maken. Het is 1 juli, dat wil zeggen we zijn vrij geworden. Wij als Kriolen, wij mensen die als slaven waren, dus we zijn nu vrij, dus we maken er plezier van. Ja toch? Ja. En wat doe je precies op 1 juli? Zie je het meer als een bezinningsdag of ga je een beetje feesten? Nou, het is een bezinningsdag voor mij, maar tuurlijk ga je ook moeten feesten. Jezelf even terugtrekken om te denken wat er met je voorouders was gebeurd. Toch? Hoe je het beter kan aanpakken, dat het nooit meer in de toekomst kan geschieden. Ja, en naar uw gevoel, ik denk aketi koti echte of hoe de inwan katibo ete? Zijn we nog afhankelijk? Nou, en als ik het eerlijk moet zeggen, voel ik me vrij met veel dat ik aketi koti werkelijk. Hoe snap dat als ik niet eraan heb chinzo, maar door geloof, men wordt men wijs, je begrijpt me. Soms is het niet vrij gewoon, maar je moet ook vrij worden in je denken, in je zin, hoe je het zingen ging zien, moet je ook vrijer van worden. Dan ga je werkelijk beseffen dat, die vrij werkelijk. Maar als je tijdens Rafina denkt dat, we zijn niet vrij, dan ga je gewoon op één plek blijven. Maar je moet gewoon geloof hebben dat we vrij zijn. Dat is als je dat in je mindset, je vrij werkelijk. Ja man, duidelijk. Wat is uw boodschap in verband met 1 juli naar de gemeenschap toe? Nou, naar mijn boodschap naar de gemeenschap toe, ik wil iedereen zeggen, word er wijs van, weet wat je doet, nog een sukutrobi, even wat mij sukutrobangai, tribigamang, saptak na 1 juli we go, je begrijpt me, in vrij werkelijk. Tegamataki, peace and love, that's the best. Ja man, thank you, en dat is de marktmeester. Wat is uw naam ook alweer? Anusa Sergio. Sergio, en hij is de nieuwe marktmeester. Amase run out, aan markt no de. Maar laten we verder gaan om te kijken wie we allemaal nog kunnen spreken. Familia, toko, na demi ede, dus begin mogen met me set miskin. Check out. Levanta misi, Sinara. Die contest en we zien een aantal mensen hier. We zien hier zo de vrouw van Bouterse. En u ziet het, heel wat mooie klederdrachten. Mooie klederdrachten. Heel wat mooie klederdrachten. Zien we hier. En we zien hier mevrouw. Hoe gaat het met u mevrouw Waldering Bouterse? Heel mooi gekleed. Hoe vond u de avond? Geweldig. Je zag hoe druk het was, de sfeer was erin. We hebben genoten. Ja, we hebben genoten? Ja, absoluut. En u hebt de Anissa, wat is de betekenis van u? Ja, deze hebben geen betekenis, gewoon een Amerikaanse hoor. Ja. En Ketty Kotti, voelt u dat Ketty Kotti echt voor Suriname? Ja, we zijn toch wel vrij als mensen. Maar er moet veel meer gebeuren in Suriname. Je weet zelf de situatie. Dus laten we hopen dat er verandering zal komen. Dat is wat ik hoop. Wat is die boodschap voor de Surinaamse gemeenschap? De boodschap is de Surinaamse gemeenschap. Laten we bezinningsvol zijn die dag en nadenken wat we willen met de toekomst van dit land. En dan de juiste keuze maken om verandering te brengen. Dank u wel. Hebt u een fijne dag? En u hebt het gehoord hier, vrouw van Bouterse. De mooie klederdrachten ziet u hier zo. En laten we ook even praten met de heer Kleed.
Die meisjes eigenlijk hebben verrast. Op de opening waren ze kampioen. En vandaag waren ze like. En dat heb ik gezien. Ja. En ben je tevreden met de uitslag? Is de crowd tevreden? Wel, de mensen zijn tevreden. Ook iemand van in. Vanaf het begin was het schitterend. Het was van die trouwens ook de people choice op Facebook. Dat was de favoriet. En dus ik ga naar de mensen tevreden zijn. Ja, we praten over Aketi Kotti, slavernij, Aketi Kotti echt. Voor jouw gevoel? Wat zei je? We praten over Aketi Kotti, over 2 dagen. Aketi Kotti echt. Ik denk dat Aketi Kotti er. Wat we pina. Dus, los van dat we pina, maar een gedachtegang ook toe. Ja. Toch? Als we teruggaan naar voor 75, dan zien we dat we een bepaalde cultuur hebben gehad in Suriname waarvan eigenlijk Suriname weet je een soort chipoti, een soort biggie mentaliteit. Ja. En van hieruit eigenlijk nog kan alles Suriname op. Gebruik wat je hebt, ook al is het talent. Het maakt niet uit, iedereen heeft iets. Want dat je het kan niet. In op de tak na toko die me verstaan. Ja. Want Messi, de met dat over een leggie one tunnel, maar in Rocco. Ja. Oh, mensen niet voor de gek. We moeten allemaal vrij zijn, opportunity voor iedereen. Maar ook toe, Suriname individu, unom lessie, uroko tranga. Ja. Uroko tranga. Wanneer je hard werkt, kan je alles bereiken in je leven. Ja man. Hey, het was een heugelijk feit hier, zo wat je hier hebt neergezet. Volgend jaar ben je er weer? Nou, we zijn er elk jaar. Meer achter de schermen. Ja, dat is dat weer. Appa, die saai. Maar wat is je... Ja? Mijn zus Malena Drenthe en Uru Coutar, toen dat in oprichter of de... Dit is maar een founder voor Missie Kotti, al langer dan 20 jaar, begrijp je? En mij ondersteunen altijd. Ja, maar wat is je boodschap tot slot, Kitty Kotti? Wel, mijn boodschap voor Kitty Kotti is, like van mijn we zijn nog niet vrij. Maar het begint bij ons, als individu, laten we allemaal ervoor zorgen dat we zelfstandig zijn. Gewoon voor 75 mentaliteit, chepoti, mim apuansani of putak mim gona een politieke partij, dan ik van hoe de missie wallo, maar ik ga politieke partij go zoeken zijn. Affout, go zoeken vropo. Iedereen heeft talent. Hoe ziet het? Talent lie. Daarom met hij heb je if je hebt talent, buit het uit. If je hebt talent. En je gaat zeker succes vinden. Hey, dankjewel Drenthe. Hey, nog respect. Dat was Kleber Drenthe. Hij doet altijd voor de jeugd. Hij doet altijd iets voor de jeugd. Laten we even kijken naar enkele mooie kotos die we hebben gezien hier zo. Cameraman en ik ben met een nieuwe cameraman hier hoor. Petje in de house. En we zien hier zo mooie kotos hier zo. Je ziet het hier zo. En u ziet het hier zo, er wordt foto gemaakt. En dit is wat we doen, Kulturu TV, met de complimenten ook van Musi Issa. Een vette shout-out die ons heeft voorzien van de klederdracht dat we aan hebben. En voor, ik denk voor de komende 3 afleveringen gaat u me alleen maar zien in stijl van Musi Issa. En u ziet het, de klederdracht. Hallo, Gudu, gaat met je alles rustig? Ja, meneer. En ik zie, jij bent de Missie Kitty Kotti van 2023, zo toevallig. Hoe heb je het ervaren in 2023? Het was leuk. Het was heel goed. Het was heel goed. Ja, meneer. En wat vond je van de contestanten vanavond? Ze waren heel flink. Heel flink. Ja, meneer. Ben je tevreden met de eerste plaats? Ja, meneer. Het heeft het verdiend. Ja. Yogi Desmawa Ode, het is Kulturu TV Nederland, Suriname, tegen Desmawa Sani. Bosco butak sok. Toko tap mi pasi kan kot mi tep maar en mi hoor mi voeten naar baka. Tatuan taki, niks houdt mij tegen om mijn doelen te bereiken. Hey, dankjewel Gudu. En alleen maar succes. Je hebt het hier gehoord van Miss Kotti Kotti 2023. Laten we even richting die kant gaan, cameraman. We zien heel bekende gezichten. We zien hier de heer Clifton Braam. Da solibisma e harde fesi. Trawan e belelu keki
sorto libismanati, mi mantegi, mi bascopo, mantaxo, mi non picchi criara, picchi matotte, tante monnak, mi trove nella scuola, Mardelli. Dicasi, denlas den krabiasi, en dat wil zeggen mensen, ook kakao jessie. Anders gaat de kleine man niet. En pas, if you denkt dat je dat anders gaat niet, begin praten met de lala met chiefoto. Hij weet dat ik kom. Meneer Clifton Bram, Ja, hoe gaat het met u, Cultuur TV? Ja. Hoe gaat het met u? Alles rustig? Ja, Eigenlijk rustig. is niet het moment om te vragen hoe het met u gaat, dat weet ik. Namens Cultuur TV en ook onze kijkers condoleren we u. Dank u wel. Met het heengaan van je broer, moet ik zeggen, niet je Mati, je broer. Ja, maar zeker. hoe hebt u de avond ervaren? Nou, zeer positief. Het doet je altijd goed als je ziet dat een deel van onze cultuur weer door jongeren vooral, wordt gepresenteerd. Ja. En dat geeft hoop op die toekomst, dat we toch niet het allemaal wegzetten. En vooral als we kijken naar het thema van vanavond, want over het algemeen hebben we een enorme normvervaging op dit moment. Ja. Maar als we kijken dat vanavond ze praten over normen en waarden en vertellen wat het verschil is en hoe belangrijk die twee zaken zijn, dat doet het je goed. Dat doet je goed. Weet je, het gaat om een stukje cultuur. En u bent ook een persoon gelinkt aan NAAKS en heel wat culturele activiteiten. Bomvol, inklederdracht. Ja. Kunnen we zeggen dat ik cultuur de Jazeker, misschien niet zoals we graag zouden willen, maar dankzij deze organisaties wordt het in stand gehouden, wordt het overgedragen. Want dat is het belangrijke, toch? Voor vanavond moet men ook een boodschap meenemen. Ja. Al die jongeren die vanavond hier aanwezig waren, moeten die boodschap ook meenemen. Moeten ook nagaan van, maar waarom wordt er zo gedanst? Maar wat betekent die koto? Maar wat betekent die anissa? Maar wat betekent die brik? Weet je, al dat soort dingen. Maar vooral ook bij de intelligentieronde, waar ze gesproken hebben over de waarden en de normen. Het is belangrijk dat ze dit soort dingen meenemen. Het is niet alleen maar een show en isabi toch, Ja. apoko en ashwiti. Maar laten ze alles meenemen. Ja. Nee, het is straks Kitty Kotti. Voelt u Kitty Kotti echt voor Suriname? Nou zeker, het ligt aan jou. Weet je, if you schreef ego gisa yuwani. Sabi pe yuk mopo en sabi pe ego, dat akoti wel, ja. Ja. Toch? Jij moet je niet gevangen houden. Jij moet je niet achterhouden. Je moet onder alle omstandigheden zeggen, ik ga vooruit. Ik weet wie ik ben en ik weet waarvoor ik ga. Weet je, dan als het nou lukt, niet blijven met pijn. Ja. We moeten loslaten. Ja. Weet je, we leven in 2024. Als we te veel daar blijven, we moeten wel weten wat er gebeurd is. We moeten wel erover kunnen praten, dat het nooit meer zo mag zijn. Maar we moeten wel vooruit. Ja. En een laatste vraag voor u snel, about het slavernijverleden. Weet je, van je api-story dat je vindt je dat compensatie moest kunnen echt? Dus ik ben misschien niet de juiste persoon om daarover te praten. Ik denk dat er genoeg deskundigen zijn. Mi altijd taki, mek desma san sabi moro, du sadem du. Aroko prati. Ja. En sabi smade, die sa precies vasan moest doen, samusupsa en gidens marata okasi. En ik zal er altijd achter staan wanneer het gaat om iets dat ons vooruit kan brengen. Er zijn dingen die hebben gemaakt dat we achter zijn gehouden. Dat is het tijd natuurlijk dat mogelijkheden worden geschapen, dat we vooruit komen. En als het moet zijn door middel van wat u noemt, dan moet dat gebeuren. Maar we moeten wel beseffen dat we het goed besteden. Dat we het vooral besteden zoals we die jongeren vanavond hier hebben gezien. Ja. Dat zij een betere Tamara hebben dan wij misschien hebben gehad. Dank u wel. Keiharde woorden en vrij duidelijk. Hey, lobby mi brada Yes. en blessings. Je Yes, hebt het thank gehoord hier van
de heer Clifton Bram. En we zien heel wat bekende mensen hoor. Ik zie dat ze hier bezig zijn met centen. Maar laat me deze dame even naar hier trekken. Deze heb ik altijd nodig. Danny, hoe gaat het met je gedaan of zo? Ja, jij doet altijd wat. Nee, dat weet je. Ik probeer niks te doen. Hoe vond je de avond? Heerlijk, gezellig. Ik heb ervan genoten. Het is echt de jeugd, hè? Hoe vond jij de avond? Ik heb genoten. Ik weet niet, ik stond er versteld van dat we jeugdigen hebben met zoveel talent. En als we spreken, dan in pressie en ik zag alleen maar klederdrachten. Ja, weet je en niemand heeft gezegd dat je zo moest aandoen. Hè? Ze hebben het zelf. Weet je wat ik ook cool vond? Ze draaien een van die contestanten iedereen 100 punten had, dus al die jury's 100 punten boven zetten, ging iedereen schreeuwen 100. Niemand heeft gezegd van ze draaien iedereen 100, de jury's 100 hebben, dat je 100 moet schreeuwen uit hunzelf. Dat voelde dan aan mij, altijd op een soort vibe. En als ze komen ze sterk naar buiten hoor. We hebben de beste crowd. Zo je ziet de slap jaren, maar de kon je. Hey, keti dadelijk. Sana je boskopu comité Surinaamse gemeenschap. Nou, toen ze voor boodschap naar deren, omdat a boodschap eigenlijk is je lekker happy. Huh? Ja, is het jouw mening? Aketi vastbakken, aketi nokoti. En voilà. En eerlijk, nee. Ajer taka keti Alaska wan bakere. Mina silek wan keti kotiere. De laatste jaren na de moe. No era keti facile ka komoro hebi. Misilek doe opnieuw in jullie. Dan gebruiken we verstaan hoe nou deren. Begrijp je? Ja, duidelijk in je Wat ik ook wilde vragen of meegeven is mensen. Kijk, het is leuk voor Dusani, dus kan go een ideetje. Maar oteen we doen een mister. Keti dus voor de jongetjes. Snap je? En dan af contact odo of zang. Begrijp je? Voor smaak kon denk je schuin, want die mensen van je denken snel schuin. De wamtima moest giwa. Maar je had eentje toch vroeger voor de mensen van de LGBT-beweging. Had je volgens mij een... Laat ik weten hoor. Maar het zou goed zijn om ook iets voor de jongens te doen. Dan hoeft het geen odo shit te zijn of zo niet. Maar een kitty voor jongens. Ze hebben talent. Kan de team boys op dansen, voetbal, zingen, rap. De jongens moeten ook een kans krijgen met 1 juli gedoe hoor. Elke keer is het de meisjes, de vrouwen, de meisjes. Zie je niet, ze spraken over 25 november proberen ze iets te doen voor jeugdigen toch? Dat is 18 plus of 15 plus. Nou, weer de meisjes, niet de jongens. Nee, maar jij telt toe toch? Ja, nou dan is altijd een prettig gevoel om met je te praten. Die snap je echt te erg. Die man heeft niet voeren. Wat doen we met die? Dat probleem. Ja, nee, duidelijk. Milo bunu, emotalo bunu boy. Ja. We gaan nu even uw klederdracht helemaal in beeld brengen en u ziet het, mooie missie zo. En dit is eigenlijk... En we hebben hier koppeleren, want deze twee waren de conferenciers voor de avond. Kijk, ook heel mooi gemaakt. Eigenlijk nou een soort vrij promo mogeren. Door wie is die koto gemaakt? Ik heb die koto is een oude koto, of het zijn oude kotos, want ik heb er 3 aan. 1, 2 en die laatste 3. Ouder dan 65 jaar. Ze zijn allemaal ouder dan 65 jaar en ik heb ze gehad van meneer Erwin Goedhart. Sentimentele waarde. Helemaal. Ja. De hoofddoeken ook zijn allemaal oud. Ja, en je ziet het. Dit is deze Let Them Talk? Nee, het is geen Let Them Talk. We hebben het een eigen naam gegeven. We zeiden het heet Yusabi na Yusabi, Mikrakti na Mikrakti.
Ja, zo heet deze. Nee, duidelijk. Als u even kunt staan hoor, want dan kunnen we misschien beide mensen nemen. Laten we met u beginnen. Hoe heeft u de avond ervaren? Nou, het was voor mij de eerste keer. Je hebt het perfect gedaan. Dankjewel. In het begin zaten de zenuwen er een beetje in, maar later gaandeweg de avond is het wel losgekomen. Ja? Ja, nee, duidelijk. Want meestal doet mevrouw van Boskopo het, hoe heet ze ook al? Mevrouw Monica. En dat proteststempel, jaren? Ja, jaren. Ja. Maar mensen worden iets ouder en ze dragen over aan de jongeren. En ik had de eer om het dit jaar te doen. Ja, ben je tevreden met de prijsuitreiking, eerste plaats? Ja, helemaal. Ze heeft het verdiend? Ja, ze heeft het verdiend. Ze heeft het verdiend. Ja. En hoe heeft u de avond ervaren? Goed. Zoals Namofani ook zei, het is niet mijn eerste keer als MC, maar wel de eerste keer zo groot. Ja. Hè? En natuurlijk zitten de zenuwen erin aan het begin. En ik kan me nog heugen dat, want ik ben rechtshandig, maar Vitak, dit is niet, dit is aan de juiste houding, dus mim kenki anu. Maar het is goed gegaan, eind goed, al goed. Ik ben tevreden. We hebben ons best gedaan. Was u tevreden met de performance van die kinderen? Ja, ze waren goed. Ze hebben allemaal hun best gedaan. Maar, we hebben het ook gezegd de hele avond, het zijn maar 5, die kunnen we niet. Gaat altijd, bij elke contest, overal in de wereld, haal je altijd de beste 5 eruit. Ja. Toch? Moet je daarmee doen. Ja. Nee, duidelijk. Aketi Koti, voor u, denkt u 1 juli is op komst. Aketi Koti voor Suriname? Aketi Koti Gisranang. Toch? Ik denk dat u bedoelt met uw vraag van, if na alasma ishi dati, if na alasma efir dati, aketi koti. Maar inderdaad, het hangt er vanaf, sa na je kijkt, dat alibi, pe je knap na je schreef, pe je wan go na je schreef, wan aketi koti. Maar de weg, of a eindbestemming pe je doro, na a weg sa je bana je schreef. Ja toch? En de matak, niet langs elke weg zijn er bloemen. Je moet samaka. Ah, zo. Ja. Ik wil deze dame toch vragen naar een Aketi Koti, want dan wil ik toch vragen als u je Odo hebt voor Kulturu TV is overal breed daar in Europa. Maar Aketi Koti gisranang? Aketi Koti, lek van Masrarot niet taki na afasi fa you o char you srevi. Afasi fa you o make you passi go mit you success. Gi alas ma ade trafasi gi wang ego moro esi a trawang abib chimoro tem fanodo. Dat make mi odo taki. You moet teki ting fu meki ting. Te chirmira yo shembere. En wat betekent dat? Ik heb het al aangegeven. Niet voor iedereen gaat het even snel. Trouwens, abibchi moro ten fanodo. Maar te tekio ting, te opgeduld, dat je door op hem door. Dank u wel, zou ik zeggen. En daar is de eerste, waar is de eerste plaats? Zij is het toch? Juist, laten we even gaan naar de eerste plaats. Zijn het de ouders die hier zo? Goedenavond, Kulturu TV. Waar zo? Armanda. Onze Armanda, no? Maar laten we even met haar praten. Hallo, Kulturu TV. Je hebt gewonnen de eerste plaats. Hartelijk gefeliciteerd. En u ziet het heel mooi gekleed hier zo. Een missie. Hoe oud is deze missie? Ik ben 9 jaar. 9 jaar? Dan heb je al Miss Kotikoti eerste plaats. Ja. En hoe voelt het aan? Hoe oud zijn je? 10 jaar. 10, gisteren ben ik jarig. Kan gebeuren. En hoe voelt het aan? Ik ben blij dat ik eerste plaats heb gewonnen. Ja. Had je het verwacht? Ja. Confident zo. Hey, bedankt. Hartelijk gefeliciteerd. En u ziet het heel mooi gekleed. En we willen toch even praten met de moeder hoor. Met de moeder van... Duidelijke taal. En wat zei u? Duidelijke taal. Hoe heeft u dat? Wie bent u? Bent u de oma, kennis, supporter? Wie was uw favoriete? Ja, Mook. Vanuit Amsterdam al heb ik gezegd, Mook gaat winnen. En we kijken iedere dag naar jou. En mijn dochter en ik zeggen altijd, duidelijke taal is er weer. Ja, duidelijke taal. Geweldig, je bent amazing. Ja, dankjewel. Hoe heb je de avond ervaren? Dus je bent naar Suriname gekomen om Kitty Kotti te vieren? Ja.
Suriname is ons land en het is geweldig. Ja. En hoe geschiet dat in Nederland? 1 juli Kitty Kotti, hebben jullie ook evenementen daar of is het meer een herdenkingsdag? Herdenking, meestal ben ik thuis. Ik heb even mijn zonnebril, want ik kan niet tegen het zonlicht. Een beetje een albino-achtig persoon. Ja. Dan kijk dan. Nee, maar een Kitty Kotti vind ik in Nederland ben ik in mijn eigen huis. Ik ga niet op straat, ik ben in gebed. Want mijn bigisma's van vroeger ga ik herdenken. Precies zoals de witte mensen 5 mei herdenken. Toch? Of 1 mei, dodenherdenking en 5 mei is bevrijdingsdag. Bezinningsdag voor mij. Maar hier vier ik het ook niet. Maar ik ga in gebed om te kijken van wat hebben onze voorouders meegemaakt. En we moeten gaan bezinnen van we zijn een mooi land, mooie mensen. En waarom leven we zo? We kunnen heel veel. Want we zijn een rijk land. Maar we moeten het zelf doen en samen doen. In eenheid met mak. Ja. Kunt u zeggen dat Aketi Kotti Suriname? Nog niet hoor. Aketi no Kotti? Nee. Ano kotete, maar ook kota jari dis wel, of trajari ay kot wel. Wo koteng, luka ketija. Ja, Mesha Ingi. Ik hoef niets meer te zeggen. Ja, Mesha Ingi. Ik wil toch met deze heer praten. Heel mooi gekleed. Cameraman, komt hij een beetje meer naar voren, alsjeblieft. De heer McKendro van Oase Sora. De heer McKendro, hoe heeft u de avond ervaren? Ja, goedenavond. Ik ben meneer McKendro. Ja, hoe heeft u de avond ervaren? Ik heb geen woorden. Fantastisch. Ik heb geen woorden. Ja. Aketi Kotti Giyu of Aketi no Kotti ete? Aketi Kotti maar no Kotti. Omdat die ons meka Kotti. Zolang we nog bonjour kunnen wang, dan ane Kotti. Maar eenheid, dat is belangrijk wang. En dat na boeria, hoe tengen no ete. Dat na boeria van Aketi Kotti. En dat wordt dan altijd in een struggle. In een katibo en een katibo. In een kobber. A Kotti, maar no Kotti, omdat die unawa eenheid. Wat onbelaka buba san kota keti, unawa eenheid. We fitang ons refi. En une kenu refi. En zolang hij go zo, dat is zo aan toe. Wat is uw boodschap naar de Surinaamse gemeenschap in verband met Kitty Kotti de Mamkwawang? Lek fitang ba. Zolang we nog kawang, dat aan Oroko. Chechu main, bondru, kara frikong, libi, na surefi, kenu surefi. En teuno man, die atrawan sa kang akrakti, ukamekeng. Dat is dat je onblaka bura okto mekeng. Wat teluku lontu dat is dat je aporde altijd na tracé. De kunde serefi, de open nangalo, maar uno wetano zo, uno krabus heeft kagrong, opo serefi. Dat is mijn boodschap. Dank u wel. Duidelijk was uw boodschap. Duidelijke taal. Ja. Wij zijn het superieure ras. We kunnen alles. En Suriname is een paradijs. Wij moeten het samen doen. En ik hou van Suriname. Ik ben hier geboren. Gewoon daar, maar ik ben nu bezig hier naartoe te komen en geweldig. En als jij er bent, zit ik altijd met een glas wijn. Ik zeg duidelijke taal, kom eraan. Yes, thank you. Thank you. Nee. Duidelijke taal, dus nog was het niet een duidelijke taal. Ja, duidelijke taal. Yes. Upo Refi, Katibo naf unu blakabuba. Katibo naf unu blakabuba. En omeni kolon tunu, maar we sabi katibo na unu blaka buba, na unu mustratu srefi, fukona wang en fulusu ina katibo, en ukenu srefi, en power srefi, dat moro belangrijk. Yes. Een power srefi, dat heeft. Ja, zeker, dank u wel. En zo hebben we gesproken met enkele mensen hier. Misschien kunnen we enkele kotos nog hier zo wijzen van de mensen. En u ziet de prachtige kotos hier zo van onze Surinaamse dames die ze aan hebben. Maar ook de heren waren goed vertegenwoordigd. En u ziet het, Nis was bomvol.
mis was bomvol. Je ziet het hier zo ook heel mooie kotos. En dit is eng. Wij waren hier op locatie, blijft u afgestemd en met de complimenten van Musi Issa zijn wij gesponsord geworden. En we zien hier misschien kunnen we met deze mevrouw praten. Goedendag mevrouw, hoe gaat het met u? Kulturu TV? Niet? Nee, we respecteren dat. Omdat we zien 1 juli maand Pasikoto. Draaien camera. We moeten dat respecteren. Kulturu TV op locatie. En we zien hier zo. Mogen we er even spreken? Mag dat cultuur tegen betaling? Moest het in op rekening. Hoe gaat het met u? Alles rustig? Ja, best dank u. En deze, als u er niet kent, dan is Sranang. Toneelspeelster, hè? Jawel. Yes. Ja. Hoe heeft u de avond ervaren? Heel leuk, spannend vooral. Maar het was goed, een goed opgezette show. En de uitslag is ook heel goed afgelopen. Dat meisje heeft het verdiend. Dus het was heel goed. Ja. En wat vindt u zelfs van onze cultuur wanneer het gaat omtrent de negroïde ras? Want ik kwam hier op locatie en misschien alles maar ben mooi gekleed in de mas pasikrosi. Weet je, asan dat moest go libi in Sranang of je ziet asan dat die moest komen op gang baka. Ja, het moet weer op gang komen, want het verwatert. Je ziet fossie, emancipatie, dat is mij weer de mooie koto. De mooi een cultureel crossie, maar nu is je emancipatie, dat is mij weer stretchbroeken short om misschien een beetje eruit te gaan. Een cultuur verwaterd helemaal. Ja. Nee, duidelijk. Het is 1 juli Ketty Kotti straks voor de deur. Vindt u dat Ketty Kotti echt of Ketty nog Kotti echt? Ketty ben de bezige Kotti, maar deels ano godoro of den chare gawan go to smet go fast baka. Maar Ketty nog Kotti helemaal. Is er echt een probleem onder Ablakawa eenheid en zo? Zijn we nog afhankelijk? Ja, toch wel. Kijk, wij mensen, we hebben geen eenheid. Dat emankeri onder de negers. Een eenheid nog de. In plaats van een libinang ausrefi, een jepoesrefi, we feitungsrefi. Ja? Dus dat is een beetje zoek naar eenheid. Terwijl, als we kijken naar de andere bevolkingsgroepen, zie je dat ze een eenheid hebben. Toch? Maar de Nengres-refi, Umblaka Buba, we feitungsrefi tumsi. Ja, nee, duidelijk. Eigenlijk zou ik u vragen naar een boodschap, maar dat heeft u al gedaan. Ik zou zeggen, hoe gaat het met u? Alles rustig verder met uw gezondheid? Ja, ik had mijn enkel was kapot. Dus, maar ik ben nu herstellende, ja. Oké, dan. Maar ik ga verder, sweetie, tak? Jawel, ja. Dan. Thank you. En we hebben gesproken met? Jolanda Wassenaar. Oké, dan. En dat is haar naam. Die bekende Jolanda Wassenaar en de heer Gerald Vierklauw. Ook hier zo aanwezig. En Jaya Baboyer, leuke boy. Just 5 bevind van show. Hetzelfde wat de voorgaande spreker gezegd heeft. Alles was goed. Perfect, 100%. Ben je tevreden met de winnaar? Ja. Ze heeft het verdiend. Wat was bij de drapel? Ze heeft het verdiend. We waren net aan het discussiëren. Maar op een of ander kleine dingen na, zie je van, ze heeft het toch verdiend. Ja. Icara makon geniet van die. Ja, sowieso. Dat is van man op een mekkie in een man door ja, zodat van in een makon geniet. Ja, maar blijf het doen. 100%, alles voor je moeder. Ja, maar Ketty Kotti giyu echt? Nee. Reden waarom? Omdat ik Ketty ben Kotti dat mijn wambo kom aan kwam aan maar dus Ketty nog Kotti. Hey, duidelijk. En dit is de zoon van Jolanda Wassenaar, ook altijd actief, altijd op het veld. Hey, nog respect. En ga zo door, man. Keep doing the good job. En u hebt het gehoord, ik denk dat we hier zo samen met cameraman Patrick. En u ziet het hier zo, mijn trui gesponsord door Trui en Broek Fully hoor, Fully Musi Issa. U ziet het hier zo van achteren, waar u moet zijn voor uw kleding. Vooral wanneer het gaat om
de feestdagen. Maar ze hebben niet alleen maar kleding voor je pangis, de pangis die je nodig hebt. Kledingstukken die je kan maken voor je koyo, de mensen daar in het binnenland. Gaat u even richting Musu Issa. Zwarte Hoevenbrugstraat en aan de Keizerstraat. Elson Sanayong is signing out. Ik zou zeggen until the next time. We zijn morgen, overmorgen op pad om enkele kitty kotti items voor u te brengen. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Talk about Suriname, Fostes Renan Trangala Cotodansi, di frente Ruto e Barroco, con Reyereno, complici tapu al Fostel Fasi, tapu son de 28 juli 2024. Boskopu, Pukronomisi Jacinta Derby, dansi con tapunare di Mata, complici na tapu al Fostel Fasi, Masratino Burnett na variar osa Fukuku Magda, Bokufu, big time. Patrick Lawrence voor Slimpri City, Biggie Poku, Bas Berg en Friends, Sweet Thing, Corona Band. Bemoei u niet met mij. Pro-Bazijn voor Sweet Firi, Nangasang Rabu. Van Product Show voor Maisa Holband uit Suriname, Nangasisa, onder één hoed bij Emhard Gils. Suma ik kies u een Granny Award voor differente Rutu. Elop, 2:30 Bacadina, we beginnen 3:30 tegen met 1:30 Musumbla. In Salens Centrum, Sunrise, Alvanistraat 150, Rotterdam. Voor de fotokarta, Missie Helen Kastelen, Rotterdam 06 141 587 03. Early Bird met bus, Missie Helene Bustamante Amsterdam 06 835 360 87. Nanga dem brada nanga sisa voor die vriend die route. Early bird €20,50, baka dat die €30,80, Itusma €57,80, idem Bigisma 60 plus €25,80, nanga UID. Voor meer informatie kunt u bellen of appen naar die vriend die route 06 194 86490. Notana also, Bikasi, you obo missie. Zondag 28 juli middag, Sunrise Rotterdam, Galvanistraat 150, Aspi Green.